Ja, hallo. Ik zit ook eens een keer aan een tafel, dat mag ook wel eens een keer gebeuren. Smullen met Wim. Weinig te smullen, maar van het programma gaat u genieten. Het water zal u uit de mond lopen. We hebben zo'n leuke figuren gevonden. Een man met een plat zingboek. Ja, wat dat is, Joost mag het weten, we gaan het horen. We komen Michel Huisman nog even tegen die de stand van zaken even bijpraat. Omtrent onder meer ook de worstenhemel. Wie wordt de nieuwe bondscoach, hebben ze gevraagd. Statiegeld op flesjes. En we komen een man tegen die na 33 jaar support bij Roda gestopt is ermee. Jammer. Ik zou zeggen, een reden des te meer om weer eens lekker te gaan genieten van Smullen met Wim. Ze slepen je overal mee naartoe. Is wel leuk, hè? Jazeker. Dan kom je als oude vrouw nog eens eruit. Hè? Oude vrouw, niet klagen, hè? Nee, dat doe ik niet. U heeft de mooiste jaren gehad, want de tijd dat u jong was, dat waren de mooiste jaren. Ik zou ze niet meer willen overdoen. Nee, was het zo erg? Nee, maar met nou die dingen, nee, dat hoeft voor mij niet. Kom nou eten. Dag, schat. Mijn dochter. Echt waar? Erg zeggen ze, hè, dus het zal wel, hè. Dat is toch leuk? Bloedtest. Dat de dochter zich een beetje om uw beton Bloedtest doen, hè. Ja, ja. Grapje, nee, grap. Jongens, fijne dag. Hoe oud bent u dan? Ja, zeg maar eens wat. 68? Wacht, dat is een grapje, hè. Nee, weet ik niet. Maar er Eén- komt wel de BTW nog bij. 81. 81. Oh, die heeft zich goed gehouden. Ja, Uit wat voor jaar bent u dan? 40. Uit 40. En vorig jaar 3 weken corona gehad. Ook nog. Ja. Dan gaan ze liever op zijn knieën dat ik echt... Oh, u bent echt vrolijk. Ja, maar we kunnen wat negatief doen. We moeten toch verder, zo of zo. We Hè. zijn er negatief genoeg over het Nederlands elftal. Als je maar... Och, daar wil ik het helemaal niet over hebben. Dat is, die moeten zich de ogen uit de kop schamen. Ja. Worden zwaar betaald. Ja. Weten nog niet eens hoe een bal rolt. Ja, sorry, maar... Nee, het kun je wel gelijk. Jongens, ik ga lekker eten. Wie moet dan de nieuwe bondscoach worden? Want dat is natuurlijk de vraag in Nederland. Ja, Louis van Gaal weet ik niet. Ze hebben het ook over Bronkhorst gehad. Ja, maar het is wel de beste die we hebben, Louis. Alleen Dat wel. hij slaat af en toe een beetje door. Deze, ja, wie niet? Ja. Wie niet? Ja. Hè? Goed zo jongens, ik ga me Goed. lekker een frietje pakken bij jou. Dankjewel hè. Groetjes. Hoi. Wat is er met het weer aan de hand? Heerlijk joh, heerlijk joh. Ja, nou is het Kan niet goed. beter. Nee, maar er is zoveel regen de laatste Oh, tijd. nou ik dacht nu. Nu is het Ik denk geweldig. ik verdenk jou ervan dat je een regendans doet. Ik hè? Ja. Dan moeten we dat met z'n tweeën doen, want ik denk dat jij wel beter bent dan ik. Verdorie nog aan toe. Make it happen. Today. Deze man loopt iedere dag door de stad met een banaan. Meneer, wat maakt de reclame voor bananen? Helemaal niet, echt niet. Nee, echt niet. Wat is dat, Chiquita? Ik heb geen idee wat het is. En een verkleurde banaan. Wat blijft? Jong, hebben de vrouw niet in de steek gelaten, dan ben je maar alleen vandaag. Nee, is op vakantie. Ja, dat is een vakantie. Nee, is op vakantie. Dus toen moest je moest de hele kar trekken op het werk. Ik trek de keer, joh. Maar de banaan is altijd op bier, hè? Banaan is stabiel, hè? Eén van de bananaboys. Hoi. Wat hebben jullie plezier? Ja. Hoe komt dat? Hebben jullie de staatsloterij gewonnen? Nog niet. Nee, nog niet. Wat dan? Hebben jullie vrij vandaag? Nee, helaas. Nee, Moeder zit op school. Hoefwerkweek en zo, stress. Hoeveel- En gaat het goed? Ja, het gaat. Hebben jullie goed geleerd? Ja? Denk eraan, hè, dames. Belangrijk. Papieren halen. hè. Waarvoor is dit, meneer? Wat doet hij? Dit is hier gewoon voor de gezelligheid. Oh, dus gewoon voor heren, de Nee, mensen kennen. Voor heel Zuid-Limburg. Oh, komt het ook gezellig. online? Kom op televisie zelfs. Wat nou? Jullie worden nou ontdekt. Kun je nog even een dansje doen? Nee, ik wil wat belangrijk zeggen. Wat wil je zeggen dan? Ik wil zeggen, mama, als je dit ziet, ik hou heel veel van je. Je betekent echt superveel voor mij. En ja, ik wilde dit gewoon even duidelijk maken. Dus misschien lijkt het soms niet zo, maar ik hoop dat je dit op tv ziet. Weet je toch, ik zag het op tv hoeveel ik van jou hou. Ik hoop voor jou, papa. Ik hoop niet dat jij dit ziet, maar... maar ja, dus ja, dat wilde ik even zeggen. En doe je best, get your money, like, do what you gotta do. En ja. Wij zijn een beetje kijken, een beetje sfeer aan het proeven. Ja, sfeer. En u bent aan de Lipton Ice aan het proeven. Ja, calorieënarm. hè. Caloriearm, hè. Maar dan zit er statiegeld op de flesjes. Ja, Dat is een beetje raar, hè. nou, ik vind het eigenlijk wel goed. Want ik zie al heel veel mensen die wat hier rondlopen, die gaan overal kijken of nergens flesjes in de prullenbak Ja, ik liggen. vind het goed. Ja.
Ja, er ligt Maar ja. ook niet meer zoveel rotzooi. Hadden ze het dan niet beter iets hoger kunnen doen? Want kijk, want veel mensen zeggen voor 15 cent ga ik niet naar de winkel terug. Ja, dat zijn. ja, dan maak je wel is ieder iemand- mens natuurlijk voor zich. ja. Ik vind 15 cent hebben of 15 cent Niet niet. hebben. Ja, want heb ze maar eens niet dat je boodschappen gaat doen. Ja. Dan krijg je 1 artikel niet mee. Nee. Nou, u heeft een lekker worstje. Laat het smaken en Ja. maak er een mooie dag van. Dank hè? u vriendelijk. Hoi. Ja, de ballen hangen er nog. Dan zal de klok wel achterlopen. Dit kan niet waar zijn. Het kan niet waar zijn, dat klopt. Hé, mag ik jou even een compliment maken? Ja, maar ik denk dat je er niks van verstaat, of wel? Het bureau Stadsrevisie heeft er iets fantastisch moois van gemaakt. Of is er iets fantastisch moois van gemaakt? Dankjewel, dankjewel. Ziet er geweldig Ja, uit. het wordt een hele leuke zaak. Hij moet even uitdrukken. Trek hem even uit. Ja. Zo, Wat gaat hier nou komen, Michel? hier komen eigenlijk 3 kleine bedrijfjes bij elkaar. Eén zaak heet Cacao. Die verkopen heerlijke koffie en ontbijt en lunch. Allemaal bijzonder met streekproducten, dingen die biologisch zijn. Ze hebben hele bijzondere kamerplanten. Ik heb er een paar gezien hier binnen. Een orchidee met luchtwortels die in de kamer hangt. Vleesetende planten van allerlei echt rare kamerplanten. Vond je jou niet verkopen ze. lekker? Ja, ik ga als hangplant ertussen. Nee, die vleesetende planten bedoel ik. Nee, er zit nauwelijks meer vlees aan, dat is allemaal stof. Allemaal bot, Ja, wat? afgekluifd Ja. bot. Met al die ellende. Ja. Nou ja, en dan komt er vintage kleding en tattoos achterin. Dus dat zijn eigenlijk drie dingen in Maar één. vintage kleding, verstaat een echte vintage kleding of tweedehands kleding? Of Nou kijk, vintage is natuurlijk tweedehands. Tweedehands, ja. Nou, niet per se, maar in het algemeen is het dan wel gebruikte kleding. Maar vintage heeft een beetje een andere betekenis dan tweedehands. Het is meer dat iemand zorgvuldig gezocht heeft naar dingen waar je van zegt, hé, dat is apart, snap je wel? Een beetje uit een stijlperiode. Ja. Wat hier zat was een rolluik en ja, op maandag is natuurlijk alles dicht. Ja. En dan had je 2 witte rolluiken, maar s'avonds is natuurlijk ook alles dicht. En ja, dadelijk gaat dat er heel anders uitzien. Ik zal het even laten zien. Kijk, deze deur. Er zit nou een snoertje tussen. Dan zie je eigenlijk, dat is de eigenlijke ingang. Hier komt een lamp te hangen. En s'avonds gaan deze dicht. Kijk, die vallen mooi in het portiekje. En dan heb je s'avonds dit beeld. Want een van de dingen waardoor die portieken allemaal verdwenen zijn, is omdat vanaf de 60er jaren hield de overheid op met het hebben van openbare toiletten. Dat hadden we vroeger nog op de markt, hadden we er 2. Dus een trapje af, onder de grond. De metro. En toen dat verdween, inderdaad, toen toen zei de overheid van ja, ga maar in een etablissement. Maar ja, als die dicht zijn en de hupste, je weet wel hè, Ja, je zo'n hokje druk op zitten, het vaatje. Ja. Mijn vraag is, zijn er nou oude deuren? Die... Deze deuren zijn 100 jaar oud. Die hebben we gekocht omdat ze zijn van de tijd dat dit huis gebouwd is. En die hebben we helemaal opgeknapt, veiligheidssloten ingemaakt, ander glas erin gezet. En die ook. Dus dat zijn deuren die hebben we echt uitgezocht op de maat die ze hebben, dat paste bij de portiek. Dat is ook een hele puzzel. En die hebben we op het atelier in de afgelopen maanden hebben we die helemaal in orde gemaakt. Dus nieuw hangend sluitwerk en dat soort dingen, maar ook ja, de verf eraf en opnieuw opgezet. En ja, dit is eigenlijk cradle to cradle, want ook het materiaal wat we gebruikt hebben, zelfs het glas, is allemaal oud glas dat we overal hebben opgehaald. Ja, dat vinden we leuk. Hoe is het met het podium? Ah, de worstenhemel. Ja, Daar vragen heel veel mensen naar. Ja. Maar wanneer gaat het nog gebeuren? Komt er nog wat van? Nou ja, je weet, dat zal de kijker misschien ook wel weten, wij dat proces hebben we ook gewonnen, zoals we dit proces ook voorlopig gewonnen hebben. Dat betekent dat we aan de gang kunnen. Er is in de tussentijd een hele hoop gebeurd. We moeten nu met de gemeente, en we hebben daar vorige week eerste afspraak over gehad. Ik denk dat we binnen afzienbare tijd daar en jij dus ook. Nee, maar goed, maar de corona dat had sowieso weinig zin in principe. Nee, je kon niks. Niks. Het is ook wel heel lastig geweest, ook voor de groep. Hè. Op een bepaald moment mochten we ook echt niet meer werken. En dan, vooral als er iemand Dus dan zegt de rechter, niks meer doen, handen ervan af. Nou, dat was eigenlijk een eis van de mensen die de klacht ingediend hebben. En dat was een bedrijf uit Rotterdam. En één uit Amsterdam, ja. Nou, tot besluit, we zitten nou boordevol informatie. Nog even één vraag. Wie moet de bondscoach van het Nederlands elftal worden?
Oei, dat vind ik een lastige. Daar moet ik heel even over nadenken. In de eerste plaats, ik weet betrekkelijk weinig van voetbal. Dat weet ik. En de tweede Maar jij plaats- weet overal oplossingen voor, daarom. Ja, alleen als ik het echt niet weet, vraag ik het aan iemand die er verstand van heeft. Dus, Nou, dan vraag het daar maar aan. heel Dan. goed. Fijne Zet hem dag, op, jongens. zet dat ding aan. Ja, hoor. Ja, Henk, hoe is het ermee, jong? goed jongen, prima. Hoe is het met jou? Hoe gaat het met de club? Ja, met de club gaat het goed, alleen ik ben er niet meer bij. Hoe lang heb je daar gezeten, Henk? Ik heb van 1988 bij Roda gezeten tot 1 juni dit jaar. 33 jaar. Ik blijf wel vrijwilliger. Ik ben al twee zaterdagen Is bij dat als speler of als suppost? Nee, als een beetje uithelpen in verband met de overleding van Albert Verpoort. Och ja, Albert, ja. Dan ben ik op de academie van Kalheide ben ik al 2 zaterdagen op vrijwillige basis. En dat hoop ik te blijven doen. Henk, maar ga je het niet missen? Je was het gezicht aan de Ik deur, mis het wel een overal. beetje. Ik blijf- De kleedkamers, Blitse Ik Blank, blijf wel- super Ja, ik thee. weet het. Ik blijf wel betrokken bij Roda. Als Roda in de eerste helft achter stond, ging je heel extra sterke thee maken. Met de wedstrijden bleef ik de thee maken. Dat bleef Oké. ik wel doen. Dat is Oké. allemaal afgesproken. Ja, en voor de rest lekker rustig blijven. Hè. Goed. Hebben ze allemaal nieuwe velden gekregen? Alles nieuwe velden. Daar zijn Ook, ze ook. ook nog kunstgras? Ja, 2 kunstgrasvelden, 2 nieuwe velden ingezaaid. Die zijn in gebruik. En Maar Roda staat nou niet aan het trainen, die trainen bij TSV geloof ik. Roda die gaan nou de laatste 3 weken bij TSV trainen en dan gaan ze op vakantie. Aha. Gaan ze een weekje naar Zeeland, wat ik goed begrepen heb. Niet op vakantie, op trainingskamp. Ja, dat is egal. Wat Ik zeg je maar nou vakantie. voor een dingen? Die Dat gaan niet is gewoon slapen, die gaan dat is randen met bluggen. Dat is vakantie. En ja. voor de rest, ja, ik heb nog altijd contact met Roda. Dus, Ik weet niet eens goed van Oud-Roda, die waren ook op vakantie in Zeeland. Heeft Als van Schoenendijk geen oog dicht gedaan. Oh ja, toch? Die lag op een kamertje en daar stond een vuurtoren. Iedere keer komt dat licht naar Kwam dat binnen. Nee, wij zijn ook heel langzaam ervan aan het genieten. En ik Ah, hoop ja. ook nog met mijn vrouwtje een weekendje weg te gaan. Dus Ja, ja. Doe 2 weekenden. ja, nee, je moet even kijken. Hè. Oh, ja. De beurs moet ook vol blijven. Hè. Henkie, wat stoelkunst kunt het duren vanzelf. Komt hoor. goed, Wim, joh. Zo, hè. succes, Bedankt voor hè. al die jaren. We zien ons op stadion. Hè. Hoi. Hoi, hoi. Ja, terwijl de wind alle kanten op waait, waait de muziek ook hier ons om de oren. Want het Limburgs, of het moet beter zeggen, het Helms Platzingboek is uitgebracht. En de man die dat gedaan heeft, die staat hier naast me, John Bovendeert. John, jong, wie kust me nu op zo'n idee? Ja, luister, ik ben mijn gans leven al bezig geweest met muziek. In mijn onderwijsloopbaan heb ik... Oh, dat was onderwijzer. Ik was van oorsprong onderwijzer. Ja. En vanuit die tijd heb ik al veel liedjes met de kinderen in de klas gezongen. En wat zong ze dan? Cowboy Billy. Zet ik dat gek? Cowboy Billy zei me niks. Ja, maar dat soort Ik zong liedjes, mezelf helemaal, kinderliedjes. ik zong mezelf helemaal. Ik weet dat 4 kerkliederen moesten zingen. Ik zong op de broederschool. Ja, dat heb ik ook gedaan Ja, ja. in het koor van de kerk. Ja, ja. Luister, Maar goed, het Platzingboek, daar gaat het over. daar is het goed geboren. In coronatijd heb ik die verzameling gemaakt van oude en nieuwe liedjes die ik op tekst gezet heb in het Heerlijks. En, Dus je hebt oude liedjes omgezet naar Heerlandse liedjes. juist. Maar ook tophits van vroeger. Pure Zoals? nostalgie. Denk aan het eerste nummer wat hij is deed. Dat is Delilah van Tom Jones. En het plat is dat Adieu. Ik weet nog ons rendezvous aan de bar in de Palma. Ik zag de glans in die ogen en ik word verkocht. Toen was mijn liefde, alles vervlogen, mijn liefde wordt ik niet genoeg. Ai, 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 adieu, enzovoort. Ja, oh, wat leuk. Er staan 60 liedjes van dergelijk niveau op. Ja. En 20 daarvan had ik laten omzetten in een karaoke. Dus ik kreeg de tekst en het Heerlijks in beeld Ja. met de muziek en ik kan zo met blaren. Oh, wat leuk. Hey John, nu, is dat te koop in de boekhandel of wie werkt dat? Of schenkt ze die? Ik had Of- het in eigen beheer uitgegeven Ja. en wie het wilt hebben, moet het zich bestellen op mijn adres. En wat is die adres? Dat kunt u dan nu vragen. Ja,
Dat is moeilijk om te onthouden natuurlijk. Ik probeer het nu even uit te spreken. Ik woon in Heerlen, in de Dr. Hustingslaan nummer 13. In de Erk. In de Erk. Maar die kunnen ze het beste mij opbellen. 045, dat is Heerlen. Maar mijn telefoonnummer, huistelefoon, dat had ik het liefste. 045 405 1881. Nu even langzaam. Ja. 045 405 1881. Toen was ik een kandidaat met dat boek geweest van mijn vriend. Dat een heel speciaal programma over Weer. de Lex. De Lex, ja. Ja. Ik ga nou, Lex had het boek trouwens al. Oké. Verschillende lui hebben het boek al. En ik moet het eigenlijk hebben van monk op monk reclame. Nou, daar gaan we ervoor zorgen. Mooi. John, ik vond het fijn, wil je nog een bekend liedje zingen? Ken dat nog? Ken dat nog even als laatste luister. te besluiten? Heb je nog een leuk liedje? Een belangrijk bekend liedje is... Bekijk het leven vanuit de zonnige zie. En dat is geënt op Always look on the bright side of life. Het Van geeft Monty dingen... Python. Ik ga het zingen, ja? Ja, zing Het maar. geeft dingen in het leven, die zijn totaal beklopt. Hang er dingen regendicht op. Het werd wel eens gesjoept, werd niet alles richtig vloept. Vleude liedje, het kump, ja wie het kump. Bekijk het leven vanuit de zonnige zie. Bekijk het leven vanuit de zonnige zie. Enzovoort. Hartstikke leuk. U zat midden in het programma Zangkunst. Tot de volgende keer. Adieu.